hemel en aarde. Daartussen leeft en werkt de mens. Maar de hemel ziet er anders uit voor de mensen die wonen en werken in de grote stad. Een smalle strook ligt tussen de huizen en soms zelfs dat niet eens. Kinderen spelen tussen muren, steen van boven, steen beneden. Zeker, er is aarde in de stad waar gras en bloemen opgroeien en een hemel waar tegen de bomen staan te wuiven. Maar tussen de stadsmens en de natuur staat de wet. Gelukkig niet overal. Vele stadsmensen beschikken over een eigen stukje natuur. Zij zijn de trotse bezitters van een volkstuin, tenminste zolang de uitbreiding van de steden daar geen eind aan maakt. Buiten de stad hebben zij hun eigen tuin en hun eigen huisje, dat ze dikwijls zelf hebben gebouwd en dat elk jaar opnieuw wordt verfraaid. Veel vreugde beleven ze ook aan de oogst die ze onder hun handen zien groeien. Voor de stadsmens is de volkstuin een rijk bezit. Een paar vierkante meter aarde, maar de hele hemel, waaronder de vruchten rijpen van zijn eigen arbeid. Het Centraal Bureau